est décédé, toen Uza stierf, David a tremblé. David begon te trillen. Si un pasteur n'a pas la crainte de Dieu, Als een pastoor geen vrees heeft voor de Heer, on doit le lapider. die moet je gewoon weghalen. David a tremblé. David begon te trillen. David, c'est l'image du pasteur. Het is een macht van een pastoor. C'est l'image du berger. Het is in de macht van een herder. David a eu peur. David werd bang. Écoutez, Luister. dans la présence de Dieu, In de aanwezigheid van de Heer et le pasteur, en de pastoor et les enfants de Dieu, en de nous kindervrouw, devons trembler. we moeten met z'n allen trillen. Dis, mais maintenant, l'âge va rester où? En hij zegt, waar moet die ark dan verblijven? L'âge, Ark, ça va rester où maintenant? waar moet het nu verblijven? Dans la rue? Op de onderweg? Impossible. Onmogelijk. L'âge va demeurer où? Waar moeten we die ark dan laten? Dans l'Ancien Testament, In het Oude Testament, l'âge était dans les lieux saints de saints. in de ark bevond zich in de plek de heilig, de Le heilig. jour où Jésus a rendu l'âme au Père, Maar toen Jezus zijn ziel terugging naar de la Heer, Bible dit, de Bijbel zegt, le voile de gordijn qui séparait die scheiden les lieux saints de heilige aux ruimte lieux saints de saints en de heilige a ruimte. été déchiré De gordijn de scheurde bas en haut. en scheurde vanaf beneden naar boven. Ça veut dire, Dat wil zeggen, nous qui sommes sur la terre, wij die hier on buiten peut zijn, voir d'en haut. we kunnen God nu vanaf boven kijken. We kunnen nu naar boven kijken. Le Saint-Esprit, De Heilige Geest, il n'est plus dans l'âge. hij bevindt zich nu niet meer Le in de ark. Saint-Esprit, De Heilige il Geest, n'est plus dans le tabernacle. hij zit niet alleen maar in de tabernakel. 1 Corinthiens, 1 Corinthians, chapitre 6, hoofdstuk verset 6, 19. hoofdstuk 6, vers La 9. Bible me dit, De Bijbel ne zegt, sais-tu pas que ton corps, weet je dat jouw lichaam, écoute-moi Barak, luister mij van, c'est toi l'âge de Dieu. jij bent de ark van de Heer. Vous comprenez? Begrijpen jullie dit? Aujourd'hui, Vandaag, le Saint-Esprit de Heilige Geest n'habite pas dans l'âge. woont niet meer in de ark. Aujourd'hui, Vandaag, le Saint-Esprit de Heilige n'est Geest pas dans le tabernacle. zit niet meer alleen maar in de tabernakel. Parce que Want Jésus Jezus, a construit lui-même le tabernacle. hij zelf de erf opgebouwd. À la croix de Golgotha, Aan de kruis. Jezus, il a bâti l'âge. hij heeft opnieuw de ark Il a gebouwd. bâti le tabernacle. Hij heeft opnieuw de tabernakel Moi, je gebouwd. suis le temple de Dieu. Ik ben nu aan de tempel Tu van es de le temple de Heer. Dieu. Jij bent de tempel van de C'est Heer. toi le temple de Dieu. C'est toi le temple de Dieu. Jij bent de tempel van de Heer. Je bent de tempel van de Heer. De Heilige Geest leeft in jou.